a sick. Ja, daar is man. En nog een klein stukje man. Ja, nee, die is diep bij die hart dit man. Door in my life. Rally. 185 production. Ik moet mezelf veranderen. Vanavond zijn ze buiten, maar die ghetto bloody shellen. Ik move weer in die garage van een meter, maar niet slangen. Een man voelt zich zo busy als ik maak met die mannen. Kom hier met Amti Damti, ga checken ken die Fali. Ga checken ken verloren, mami Tani. Op school verkoop ik Zaza en toen check ik Aishi Ali. Ik kan Zuri Jambi Fins, braadje jagen, man niet Dali. Paddy Leo voor het zout, Nora dan een beetje funny. Serio in Sabelin, hij dit ik hier Spanje folk. Henny pop beans, back in 2023 kom ik crazy op die scene. Toen kom hier te man die rally. De wekkers van Akaida, Boutakassi van Italië. Maar eerlijk is mijn hometown, de hitty. Kom laat me toch mijn feelings aan mijn feelings. En dan feel ik, ja ik takkie dat mijn feelings aan mijn feelings. En dan komen man die zwakkie. Voeten gaan ook beter raak, geef me man net tijd, aya. Tijd zelf wijs, aya. Als klomp lota waar je praai, morzo tijd, aya. Los je beef, easy steak, aya. Zien beef staan, wijd, aya. Van je vrienden gauw gebruik, aya. En eigen op in die tronk of een lijk, aya. Haar engste vrienden gaan maar zeggen, het was zo tijd, aya. Zo kijk uit, aya. Van die leven gaan strijd, aya. Nou weer man, shout out bees. Zeik steaks, darts, kops. Al je hond wat samen spun man. Dan krijg je support guys man. Kom sterk. En hij leek je. En daarom kom je man. Ja. It's a sick. 185 production.